ga weer de moed voor. Waar de kamer. Ja, welkom. Welkom. Kom maar onder jongens. Wacht. Nou laat, hoor eerst dan. Toch, we steken het erbij op. Dus, één van u. Ja, of Wouter. Ja, of toch. Wie denk ik Wouter? Of Ruud. Of Ruud? Even wachten, ik ben nog bezig. In ieder geval al welkom. Ja, Ik hoop dat je net een leuk feest hebt gehad. Zoiets. En ik kan daar misschien alleen nog een show nog aan. Dat denk ik nooit, wacht dit. We zijn niks meer. Nee jongens, het is niet altijd veel te lang. Ik zet je druk op. Het is wel de bedoeling dat je daar allemaal die keuken niet hoort. En dat is al door weer naar duidelijk gemaakt. Geef er dan een broodje. Ja, waarom? En mogen we terug. Grapje. Maar ik ga ervan uit dat je er allemaal zin in hebt. Ja, Uiteraard. Uiteraard. Nu wel, ja. Maar dat kan je mooi, nou een beetje kopping. Er heet één paar kloor en dat is maar voor één van u. Oh, dat is één van Eén van ons. Vlog, doe vieze. Niet voor u gehad. Nee, ik ben er een 6. Ik dacht, we hebben nooit zo druk voor ons gemaakt. Ik dacht dat mijn jurkje erachter hong. Oh nee, ik laat me zo kapot zien kwijt. Oh, eigenlijk, ik ga het niet meer. En oppassen. Ik ben heel graag, ik weet het niet. Nee, ik Jongens eraf. En toen bleef ik het onder mijn bos en toen leefde dus bijna neer mij. Als Bernard zelf. Wat mag ik doen? Het is gewoon een prins aanlopen, het werd ik wakker. En ben je gewoon aan de prins? Ja, ik maakte me wakker, dus ik weet niet wie de prins was. Ik kon dit zien. Maar het was een mooi pak aan, maar dat is volgens mij normaal. Ja. Ja. Wij er staat ook niet gekomen. Wie weet ik ook niet. Dan wat eerlijk bezoek op jij. We kunnen beginnen. Ja, we kunnen beginnen. Ik had net even boven de aankondiging gedaan en we hebben het ZAAG, het Zwaner Aad-Adjudant Genootschap, hebben we genootschap daarin. Hebben we op een gegeven moment ook de bun gegeven voor de Aad-Adjudant, in dit geval Sim. Want hij is niet prins geweest, want Bram Manders was prins en die hebben dus wie de aardprinsen. Dus Sim is wie het genootschap gekomen, hebben ze afgebeurd niet op een brancard, maar in een rolstoel. Maar goed, je zit hier ergens gekomen en ik denk dat het op een gegeven moment goed is dat we op een gegeven moment eindelijk een keer prijs geven wat er dus gaat plaatsvinden. En daarvoor wil ik heel graag het woord geven aan onze voorzitter, onze eigen Juri Schumann. Dankjewel, Paul. Ja, je zal denk ik wel denken van, wat is er aan de hand? En ik kan je wel verklappen, een paar mensen zitten in een complot. Doe, ik geluid erin. Ik geluid erin. Doe vieze. Ik geluid erin. Als ik mooi zie, dan zal het dan Riegleuvig. Ik doe best wel een rolbal. Ja, vlog. Ja, dit is het zaak. Oh, dat is met het zaak. Oké, dat hoor ik wel. Doe, en zoek me niet En om het niet heel te lang te maken, want je staat hier al een tientje en ik ben natuurlijk niet makkelijk. Ik ben dit Jan Prinses. Of nu joh. Oh, dankjewel. En dan wil ik hier twee jongens naar de deur halen. Zullen we Kai maar doen? Want hij heeft het ook 10 of 2 weken. Zit zo lekker zo leken, man. Oh, dat is 6 november. Sinds wanneer? Ken zo lekker. Want dit nu ook toevallig de top 2 zijn van ons Prinsenpolice. Ik heb straks even gekeken waar ik geloof ik 251 stemmen moet gebracht. Een absoluut record. Ja, ik denk ik wil even nog weer. En ik ga het niet moeilijker maken dan het is. De muren, er zit net een nieuw leen jongen. Huub Verstappen, kan het niet laten, heeft het nog even zelf gedaan. Ik geef hem maar voor. Hé, dat lijkt wel.
En nou, ik ga weg. Om het verhaal even compleet te maken. Kuipertje naar adjudant. En voor dadelijk het spel die omgaan de kelder. Ik mag even lekker allemaal hier blijven, want we gaan de prins aankleden, de adjudant aankleden. Dan kunnen we nog een adjudant bij van de vereniging. Dat zit je dadelijk zelf wel. Dat is een verrassing. Ja, en voor heel veel mensen zijn er nou misschien voor je dit, maar voor de leden is het wel een verrassing, zou ik zo zeggen. Blijf lekker even drinken als geld. Is het dit als Dat heb je ook altijd afgesproken. Het spel is al een tijdje. Het spel is al een tijdje op de wagen, dus we hebben goed. Ik heb wel meer gezag, maar ik kost nu maar een groot bier, Floris. Sorry. Zou ik er hier nog een paar drinken, dan is er weer een beetje voor. We gaan voor aankleden. En dan. Geen naam heb ik gezegd, Jos is hier. Dan gaan we het spel beginnen. Feliciteren met het. Dankjewel dat je mee was. Ja, zie. Geweldige reactie. Beste Kloffer. Allereerst alvast van harte proficiat. Ja, stel ik eens even voor. Dankjewel, ik ben Floor van de Groenendal, 26 jaar. En ik ben geboren en getogen in Zwamen en ik mocht dit jaar voor gaan bij de Hopslokkers. Het is de 6x11 prins, prins Floor II. Oké, ja, en ja, wie staat het met de zenuwen? Nu heb ik die niet meer. Straks, een uur of 3, 4, toen wordt het best nog wel even billen kniepen. Maar nu ze eenmaal alles bekend is en het pak aan is, heb ik geen zin om ervoor te gaan. Dus dat gaat helemaal goed komen. Ja, want ja, de moest net, dat heb ik kunnen zien, een beetje geheim houden voor die vriend. Was dat lastig? Ja, ene wist het, mijn adjudant Kai, dat wist het, en zijn vriendin en mij. En voor de rest heb ik het spel metgespeeld, zoals ze dat zeggen. Dus ik stond wel helemaal bovenaan de police, dus het was wel een beetje bekend. Maar voor vandaag ga ik niet misschien in de gaten. Dus, dat is chic. En wat is dit jaar het motto van de spreuk zeg maar, van de Hopslokkers? Het motto is, dat kan op een tegeltje. En ik ben ervan overtuigd dat de Vastelof in 2018 voor mij echt op een tegeltje kan. Dus we gaan er het heel schoons van maken. Ik wil heel graag het woord geven aan onze voorzitter en onze Joris Schultz. Beste prinsen. Voor mij was het zelf 3 jaar geleden dat ik hier mocht staan. Dat is verleden tijd. Nu ben ik voorzitter, dan werd het mijn eerste prins dat ik u mocht presenteren. Een jong die absoluut bij ons gaat passen, daar ben ik heel van overtuigd. Je hebt de police dingen gezien, daar wil ik Sjoerd ook hartelijk voor bedanken samen met Bas. Die dat dit jaar hebben ingevuld. Een record van 251 stemmen. Mogen we best even verklappen winnen. Dat ik dadelijk 2 jongens in de vuur gaan roepen. Die er helemaal klaar voor zijn, dan wil ik alvast de adjudant uit de vereniging bekendmaken. Hij wil het zelf, de rest wil het niet. Het leuke is dat de adjudant zelf ook verder helemaal niets weet. Wim Prins weet, Wim de andere adjudant is. We krijgen in ieder geval een unieke situatie dadelijk. Wat het is, dat ziet er vanzelf wel. Ik wil vragen of onze beer even hier naar voren wil komen. Nee, doe eens niet. Nee. Wat is grapje? Wat is grapje? Dat je op een tegeltje. Wat op een tegeltje is als nu je trio voor dit jaar. En de prins, en een adjudant, en nog een adjudant zijn er helemaal klaar voor. Ik wil u hier voorstellen aan prins... Ons te veel? Nee, samen. Aan prins Floor II. Geef een minuutje, Prins. Ja, worden ze niet. Ja, dankjewel. Het wordt wel duidelijk dit jaar volgens mij, want er zijn nooit zoveel gepoeld, maar het komt goed terecht, want het krijgt nou en meer nou koop. Dus dat is al top. Ik stond met meer dan 20% bovenaan. Ik weet niet hoe dat ligt, maar ik heb wel een goede keus gemaakt. Dus dat is...
6 keer 11 de voorganger te mogen zijn en zeker ook nog precies 30 jaar op. Dat is best bijzonder, ja. Ook met het motto, dat kennen we een tegeltje. En ze staan hier neven mij. Ik heb het lekker over de Hopsokkersfamilie. Nou ja, veel zijn echt familie, dat brengen we letterlijk dit jaar in de praktijk. En we gaan er wat slavig van maken om te buiken weer. Dus, Complot, maar die zijn ook nog metgemaakt door de adjudant. Dus die hebben al alle woorden in de keuken zitten. De vriendengroep van Flor en Kai. Ik heb het gewoon nog weer. Het merk Max Verstappen, dat willen we heel graag omdraaien. En hier is het dus, de kettingman, de Gupkaas. Zit op de juiste weg. Eén samen, één spel. En samen met alle ondernemingen, samen met de hoogwaardigheidsbetreffers van alle verenigingen, maken we de stad nog. En zo de rest. Van de hopstukkers, de bal van willen vlogen, markeert voor het beeld staan. Draait even klaar, stuur even op. Want ik zie een monteur, dus steekt precies voor beeld. Opsturen, het geeft hier naar uit, het geeft op de nieuwpunt. En we gaan beginnen. Bedankt aan autobedrijf Jan Bux uit Euro, opdrachtachtige woning Zwamen. Trekken op het kegeltje. We gaan nog, we rollen terug. Ja, we doen het.
Alweer ver. Gaat zo aan de wagen. Ja, Verstappen op de 10. En Thompson, geen 10. Zijn is in de eerste. 1, 2 of 3. Hij wil heel ver. Maar hij komt niet. Het is een van ons. Dat is er ook een van Even Zwanen. Kom eens een beetje, hier is vooruit. Goed, Floor de tweede. Ik ben het Zwanen, Jules in het Zwanen en DSO het Zwanen. Hier is er aan, Prins Vlaar de tweede. Dankjewel, Per. Zo, nu. Nu al, ja. Nee, dankjewel. Dit is echt een druimde uitkom. Het was wat te voorspellen dit jaar. Ik stond vrij vaak bovenaan, eigenlijk alleen maar. Maar dat maakt niks goed. Ik ben er heel erg groot op dat ik de 6e voorganger van de Hopslokkers moet zijn. Ondanks precies 30 jaar op pap. Hij staat daar. Hoe staat er? Hoe staat er? En dat om een aanvuring van een speciaal motto, dat kan op een tegeltje. Dan zijn alle ingrediënten daar om er een geweldige wasseloving van te maken. Maar zoals al mijn voorgangers ken en wil ik dat niet alleen doen. Dus ik heb er 2 uitgezocht. Echt waar? Wat wil je? Echt waar? Ja, toch wel. Het moest. Nee, ja. De helm komt misschien wel goed van pas. Nee, dat is niet waar. Ze hebben het ook al over de Hopslokkersfamilie. En we maken dat dit jaar met z'n drieën letterlijk waar. Want een van mijn adjudanten is familie. Maar bovenal een van mijn beste vrienden. We mogen even zoeken, daar staat dat met het rode stukje. Kom eens hier, we hebben veel gemeenschappelijke overeenkomsten. Waarvan de vasteloving er één is. En de muzikale jong. En hij is ook geliefd, ja, daar was ik wel blij om eigenlijk. Geef hem een heel hartelijk applaus. Kijk, Gustav! En dan de andere, ik heb genoemd de vereniging en daar heb ik even overnomen te denken, maar ik snap niet waarom eigenlijk, want het ligt zo voor de hand, ja daarom staat er hier ook. Daar is dat. Dat is een mens, die heeft heel veel ervaring, levenservaring, maar ook hier in Zwanen heel veel ervaring. Tientallen jaren bij allerlei verenigingen, ik ken hem niet omschrijven, maar dat is er nog te kort met. En voor al die verdiensten hebben in 2016 de Nepomuk waarschijnlijk gekregen.
3 keer 11-jarig jubileum dit jaar bij de Opschokkers. Geef hem maar een tiegelijk hard applaus. Bert Christel! Ik ga er een geweldige vaststelling maken met alle Opschokkers, met de angelhoogheden die hier staan. Daar hebben we een tiegelijk veel zin in en we gaan ervoor zorgen dat de vaststelling in 2018 voor ons op een tegel gekend. Dankjewel en laat gewoon naar waaien. Ja, chic! Dankjewel! Prins, de beste land, de samen wat is dat voor nu? West X. Du darfst doch nicht, dass ich nur Antidote was. So eine gute Hölle, wird noch nicht gehabt. So eine gute Hölle, wird noch nicht gehabt. So eine gute Hölle, wird noch nicht gehabt. So eine gute Hölle, wird noch niet gehabt. Felicitaties of wie ze op het gouvernement zeggen, het knoevelement. Dat het even geknoeveld kan worden, wil ik heel graag even de poelers bedanken voor het stemmen, want dat doen we nu direct door, want anders wordt vandaag nog een keer terugkomen. Voor vind je bijzonder show en die medailles, straks komen die nog wel. Gewoon nu kijken, maar gewoon genoeg lekker even over de poeling.